Aarde. Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Aan de rand van het Zuid-Limburgse dorp Bocholt, vlak tegen de grens met Duitsland, ligt de indrukwekkende boerenhoeve Overhuizen. De komende dagen vindt er een historisch onderzoek plaats naar de geschiedenis van deze boerderij. Ger Hoebe gaat een kijkje nemen. Dag Bart. Dag Ger. Ben je de boel eens aan het bekijken? Ja, we hebben nu de tekening en ik ben echt op zich wel heel benieuwd nu. Hè? Als je je voorstelt wat het gaat worden en wat het nu is. Het is een boerderij. Het is een boerderij. En wat wordt het? Het wordt een zorghotel. Maar dan wel in dat gedeelte. Niet in deze gebouwen dus? Nee, deze gebouwen zoals ze nu zijn blijven ook zo intact. Hè? Waar het kleinvee zit, blijft het kleinvee. De schuur waar nu wordt vergaderd blijft een functie hebben als buurtcentrum. Mm-hmm. Het woonhuis ook blijft het woonhuis. Maar het gaat allemaal plaatsvinden, die nieuwbouw, achter de grote schuur. En voor de grote schuur komt een heel groot terras. Dus wat je eigenlijk gaat krijgen is dat het publieke karakter van de hoeve gewoon nog versterkt gaat worden. Ja, want die binnenplaats, daar mag ook nou iedereen over naar het kapelletje toe. Mogen we straks ook naar het terras? Ja, dus nu weten sommige mensen dat je naar een kapelletje kunt gaan. Hè. De kapel wordt nu ook onderhouden door de buurt. Maar iemand die hier voor het eerst langskomt, heeft toch altijd een gevoel dat je een privéterrein overgaat en binnenkomt. Nou, dat willen we graag weghalen, dat gevoel. Dat het gewoon nog openbaarder wordt. En daarom wil de VVV hier ook graag een knooppunt van maken. Dus een beginpunt is van wandelpunten en fietsroutes. Ja. Meneer Vaas, er staan hier op de boerderij overal jaartallen op de muur. 741, daar wil ik het zo meteen over hebben. Maar ook 1934, 1924. Wat markeren al die data? Die data's markeren dus brand. Heeft het behoorlijk nogal wat keren gebrand. In 1914, 1920, 1924, 1934, 1942 en in 1979. Dat lijkt me verschrikkelijk. Dat lijkt me verschrikkelijk voor iedereen, maar ja, voor een boer in het bijzonder. Dan die 741. Ja. Betekent dat nou dat het gebouw er al stond in 741? Ja, zeker weten. Zeker weten. Want als je alles de schietgaten van buiten de hele boerderij bekijkt. En de heer Smeets zei altijd, het is een jachtsloot van Karel de Grote geweest. Meneer Smeets is een ja, de heer Smeets. Dus die was zeer verdiept in de geschiedenis van Bocholt en ook verder buiten. Maar die zei altijd, het is een jachtsloot van Karel de Grote geweest. En Karel de Grote weten we allemaal rond 800. Ja, 810 of 814, laten we daar geen discussie van maken. En in de buurt van Aken, dat is niet ver weg. Ja, in de buurt van Aken, nee. Maar er zijn mensen die zeggen, nee, dat is een stuk van die steen af. Daar staat eigenlijk 1741. Ger, luister, ik ben er niet bij geweest. Ik heb er nooit aan gekapt, ik heb er nooit maar de monumentenzorg, zeg ik, met de Vaas de Vier staat in het midden. Typografisch staat het er precies in het midden op. Ik ben het helemaal met u eens. Daar kunnen we geen discussie van maken. Zei dus 3 architecten monumentenzorg. Maar dan was het 741. Maak er geen discussie van de 4 staat in het midden. Daar stond de 4 niet in het midden. Er stond de 4 naar rechts. Dus geen discussie verder, meneer Hoebe. Klaar. Archeologie houdt zich vaak bezig met ondergrondse sporen. Maar ook bovengronds valt er archeologisch gezien heel wat te ontdekken. Koen Egge is zo'n bovengronds archeoloog. Of eigenlijk beter gezegd, bouwhistoricus. Door het lezen van stenen bestudeert hij ouderdom en bouwgeschiedenis van gebouwen.
Koen, ik heb wel iets gehoord over de geschiedenis van deze boerderij, maar ja, het is jouw vak, je bent bouwhistoricus. Wat kun jij me vertellen? Dat het een hele klassieke boerderij is in de zin van een complex dat samengesteld is in allerlei bouwfases, dus een hele lange evolutie. En dan krijg je een soort gesloten hoeve, waarbij het aardige is dat deze vrijwel helemaal is opgebouwd uit Bochelser blok. Dat is een lokale variant van de kunradersteen, wat weer een mergelsoort is. En in mergel komen harde banken voor en die hebben ze dan gebruikt om dit soort omlijstingen te maken. Dat is ook een kunradersteen, hè? Dat is ook een kunradersteen. In het Maastrichtse krijt heet die heert of touw. En die roodverkleuring, wat is dat? Dat is, dat zijn brandsporen. Dus mergel verkleurt rood bij brand en de vlammetjes zijn hier naar buiten gelekt. Je ziet stenen elders in het geheel ook terugkomen. Hoe oud? Nou, minstens 18e eeuws, maar ja. 18e eeuws? Ja, maar het zal wel veel ouder zijn. Ja, de bewoner zegt 741. Nou, het zou heel mooi zijn als je dat zou kunnen aantonen. Maar daar zet ik meteen een vraagteken bij. Wat is er nou zo bijzonder aan deze kelder, Koen? De vorm, het zijn er bovendien twee naast elkaar, zie ik in de gauwigheid. De gewelf geeft aan dat die 17e eeuws is. Je ziet ook weer die Bochelser blok, maar dan wat ruwer bekapt. Ja. Ook aardig om te zien dat die minder diep is dan het huidige pand, hè, met dat bakstenen verlengstukje. En omdat die ook niet correspondeert met de ruimtes erboven, mag je aannemen dat die dus hoort bij een gebouw wat helemaal verdwenen is. Welke tijd zei je? 17e eeuw, dus 16 zoveel. Maar een hele mooie kelder is het. Prachtig. Mevrouw Koenen, het is ook uw ouderlijk huis, want Koenen Vaassen. Hoe oud was u in 1944? 12 jaar. Meegemaakt, dit incident? Jazeker. Wij zaten in de kelder. En dan waren weer de zoveelste aanvallen en bombardementen en beschietingen, wat vreselijk was. En we hadden een keldergat, daar kon je door naar buiten kijken, een kelderraampje. En een paar van ons waren aan het kijken wat er allemaal zich afspeelde, want je was aan de andere kant ook erg nieuwsgierig. En hier stond een gevechtswagen of een tank, daar wil ik van afwezen, want ik weet nooit het verschil zo goed. Maar in ieder geval, daar stond een Amerikaan bovenop en die werd op een gegeven ogenblik geraakt door vuur. Viel achterover en was op slag dood. Hij heeft op de boerderij een tijdje gelegen tot dus de dienst kwam om mee te nemen. Ik zie hem daar nog langs in de oprit liggen. We hebben ook een zwaar gewonde gehad. Ik weet zijn naam niet meer. Deze militair die dood is, daar hebben we wel de naam van achterhaald. Maar de zwaar gewonde niet. Maar ik zie hem wel nog liggen onder de poort op een brancard en ook aan het wachten voor afgevoerd te worden. Ik kan me voorstellen dat op 12-jarige leeftijd een traumatische ervaring is. Ja, de hele oorlog natuurlijk was al een ervaring die hier aan ons niet helemaal voorbij is gegaan. Op het eind van de oorlog is er hier nog een tractor ontvreemd, hè? Ja, tractor ontvreemd aan het eind van de oorlog. Ik was een jochie. We zien die Duitsers van bovenaf komen. Die varkens daar, de stal in, hupsakee, bakken en alle varkens. Die mochten ze niet zien. Toen kregen we een probleem. Die kwamen op de boerderij en die tractor stond op 3 pootjes. Er was 1 wiel was eruit. Der geht mit. Keine Aber. Wo ist das Rad? Wo ist das Rad? Spitsweg. Er is geen raad. Wo ist das Rad? Het gaat is voet. Weg.
Maar ik zal het nooit vergeten, en dat is altijd mijn wraak op die Duitsers. Neem het me niet kwalijk. Daar was de silo. Toen zei Hoop Veldman of Hoop Webel, maakt niks uit, Feldwebel. Lange naam in ieder geval. Wenn Sie das Rad nicht rausholen, Mache ich sie fertig. jongens, denk eraan, dat maakt impact op Ja, kinderen. absoluut. Zware impact. Ik heb er nu nog moeite mee. Wenn ze het niet rausholen, werden ze erschossen. Ja, dan wordt het gehaald, hè. Het vader dat wil onder de bakoven uitgehaald. Nee, zurück, zurück, zurück. Hier, weg, weg! En we staan we voor de poort. En toen moest vader mee. Sie gehen mit uns. Ja, en wat doe je dan als kind? Ja, dan hang je aan zijn rok, ja, aan zijn jas in aan dit zijn geval. jas en aan zijn broek, et cetera. En toen heb ik, goddank, een grootmoeder, die was in Laurenberg in Duitsland geboren. En die pakte toen op zijn Duits uit naar die soldaten. Die werden maar zo klein meer. Ihr dreckige Schweine! Was macht ihr? Lasst den Mann in Ruhe! Was denkst du? Zu dritt gegen eine! Hast du das Gesicht deines Vaters vergessen? Akzeptiere, dass ihr den Krieg verloren habt! Die vielen eigenlijk in feite de broek van het lijf. Toen mocht vader blijven. Toen mocht vader blijven. Der geht mit ons met. Ze zijn niet zo heel ver met die tractor gekomen. Nee, een goede 2 kilometer. Meer is het niet. Koen, wat vertelt deze gevel je? Een vroegere stalvleugel voor paarden. We hebben daar de hoge deuren, die allemaal dichtgezet daar. Het paard moest makkelijk naar binnen kunnen. Je ziet het aan de raampjes die ook dichtgezet zijn, die voor licht en lucht zorgden. En je ziet het aan de oorspronkelijke hoogte van de vleugel. Die is lager. Dat zie je dan weer aan de overgang van het ruwe naar het gladde materiaal. Ja, en die ophoging hoort dan bij het moment waarop er van deze stalvleugel een woonhuis gemaakt wordt. En daar gebruiken ze dan allemaal sloopmateriaal voor, dus hergebruikt materiaal. Hergebruikt, hoe zie je dat dan? Hè? Aan de manier waarop het allemaal in elkaar gezet is, maar ook bijvoorbeeld aan dit soort hele duidelijke sporen waar duimgehengen zaten ooit die in lood ingegoten waren. En die in deze samenstelling natuurlijk niet meer kloppen. Je ziet het aan dichtgezette diefijzergaten. Ja, en dat soort sporen kan je dat dan aan aflezen. Wanneer is het nou gebeurd? Hè? Wanneer is het van paardenstal woonhuis geworden? In de vroege 19e eeuw. 1800. Ja, zoveel. en nog iets. Dus kijken of we dat kunnen vinden. Dit is het originele beeld uit de kapel hier van de boerderij, meneer Vaassen. Hoe oud is het beeld trouwens? Het beeld zou zijn, dus oud zou zijn tussen 400 en 500 jaar oud. Het is vroeger altijd, het zou het eerste beeld zijn van de parochie Simbevel-Bocholt. En er stond vroeger een ijzeren boog met Maria-dagen, Maria-maanden, maand mei, maand oktober, 2 februari, 15 augustus, werd het beeld versierd. Jammer genoeg 2 kaarsen erbij. En jammer genoeg op een gegeven ogenblik 1 kaars valt om, krijtpapier in de brand en Maria-beeldje ook in de brand. Ja, ik dacht jammer dat het genoeg. van de Smitsen was, maar dat is dus niet zo. Nee, dat heeft met de Smitsen niks te maken. Het is gewoon een kwestie van de kaarsen hebben het Maria-beeld eigenlijk zwaar beschadigd. Trouwens, ik zit er de hele tijd al stiekem in te kijken. De deur achter u, dat lijkt me in ieder geval een hele oude deur. Ja, dat zijn hele oude deuren. Die zijn dus origineel, de deuren zijn origineel de planken uit het kasteel van vroeger. De parketvloer? Ja, dat kun je hier mooi zien. Hier hebben spijkers gezeten en hier hebben spijkers gezeten en weer 50, 60 centimeter verder zitten ook weer spijkers en hier zitten spijkers. Dus, daar liepen de balken, de vloerbalken? De vloerbalken en daarop waren de planken. Ja. Dit zijn hele oude deuren en die zijn in 1820, heeft men dus van paardenstallen heeft men woonhuis gemaakt. En dat waren de restanten van het kasteel. Capella Domestica, huiskapel. Ja, maar wel een wonderlijk samenstel van elementen. Met een
Dan een hele mooie deur, 16e eeuwse deuromlijsting. Bochelterblok. Ik weet niet of die op de oorspronkelijke plek zit. Blauw, Maria Blauw. Wat een ruimte, hè? Maar moet je eens kijken, Koen, wat een enorme muren. 21. Nou, dit is 65 centimeter. Er komt er meer bij, hè? Want er zit ook nog een kozijn aan de buitenkant, een hartstikke kozijn. Dan zit je zeker aan 80. Het is wat je een schuilkerk noemt met zulke muren. 84, 85 centimeter. Ja, niet best waarschijnlijk voor een kapelletje. Dat is een kruisschilp. Dat wel? Ja, dat zegt ook niet alles, want die dingen kom je ook tegen in kelders. Het is mogelijk het laatste restant van het grote huis. En wat ik vermoed is dat ze na de sloop van het grote huis, toen ook het kapelletje verloren is gegaan, hier een nieuwe kapel van hebben gemaakt. Ik denk dat dat het verhaal is. En wat is hier dan eerst geweest, denk je? Een trappentoren, denk ik. Die dan echt in de hoek van 2 gebouwen stond. Bouwhistoricus Koen Eggen is inmiddels vergezeld door collega-historicus Luc Wolters. Waarschijnlijk kan Wolters ons meer vertellen over de geschiedenis van de boerderij. Poortklopper. Dat is smeedijzer met koper erop, hè? En dan gedateerd 1822. Even kijken, dit is in hoofdletters en dat is in schrijfletters. Dus dit is wat makkelijker. In der eeuwigheid, amen. Geloof je Jezus Christus moet dit doen. Ja, dat zal wel. Het is even ontcijferen, maar dat staat er wel. Geloof je Jezus Christus. En een IAS-monogram ter bescherming. Een deurklopper uit de 19e eeuw. Daarnet een kelder uit de 17e eeuw. Luc, wat kun je nog meer vertellen over de geschiedenis van dit gebouw? Ja, geschiedenis, als we echt ver de historie induiken, de archieven daarover gaan bekijken, dan komen we in de 14e eeuw een vermelding van de naam, familienaam van Overhuizen tegen, maar ook de hoeve, de hof. Die wordt dan al genoemd in die 14e eeuw. En eigenlijk zo'n vroege vermelding, die staat er al borg voor dat we toch een kasteelachtige hoeve, dat we daarmee te maken hebben. Er heeft hier een kasteel gestaan. Daar kunnen we wel van uitgaan, ja.